Alleen lokale artiesten Circus Muk. Gemeente organiseert zorgbijeenkomst. Het is vandaag 29 januari. Dit is het PLMA-journaal. Gisteravond werd alweer de derde avond van Circus Muk georganiseerd. Bijzonder aan het programma is het feit dat er allemaal Venraayse artiesten aan meedoen. Circus Muk begon gisteravond met een moment van stilte voor de onlangs overleden Roel Koppes. Pielaars en Pielazinnen, vastelavond is een feest met een lach en met een traan. Afgelopen zondag is Roel Koppes overleden. Roel was binnen de Pielhaars Alfreds en jarenlang lid van de commissie van Circus Muk. Maar bovenal was Roel een mooie, fijne en oprechte mens. En daarom willen wij nou enkele ogenblikken van stilte in acht nemen om stil te staan bij Roel, maar vooral ook bij zijn vrouw en bij zijn kinderen. De zuurstokroze kindergarde opende Circus Muk met hun dartele en ook ontroerende dans. Jullie hebben net opgetreden hier bij Circus Muk. Hoe ging het? Goed. Hoe ging het bij jou? Ook goed. Wat hebben jullie eigenlijk gedaan? Vertel eens. Ja, we doen een dansje. Wat voor dans is dat? Ja, heel zoet. Hoe lang hebben jullie hiervoor moeten oefenen? Ik heb geen flauw idee. In ieder geval lang genoeg dus. Ja, Was het moeilijk om te doen? soms wel. En hoe lang zit je al bij de kindergarten? Dit is mijn laatste jaar, dus ongeveer 7 jaar. Laatste jaar. Ga je het missen? Ja, maar ik mag volgend jaar wel komen helpen. Dus. Maar ik moet zeggen, er liggen minder blaar dan andere jaren. Zou dat komen omdat de gemeente 800 buurmen hebben gezegd? Voor mij hadden ze het niet hoeven te doen. Na het gedachtel werd het wat rustiger op het podium en kwam oud-bewoner Mart Jansen zijn tocht door Venraay bij elkaar vegen. Het hoogste college in Rooi maakte van de bezuinigingen een grote zooi. Door het ging om grote bedragen, waarop ze zich met kleine bitjes van uren zagen. En dat is nou precies wat het volk niet wil. U woont hier niet meer. Al 60 jaar niet meer. En hoe is het dan om terug te komen hier? Nou, ik kwam natuurlijk nog wel eens een keer hier, maar het is heerlijk. Deze week, 2 weken, is op een berg. Ja, want u verblijft speciaal voor Circus Muk hier ook in de buurt, toch? Ja, in Overloon. Want er was een park wat het dichtstbij was, een beetje behoorlijke accommodatie. En daar zit ik 2 weken met mijn vrouw. En we vermaken ons prima daar. Hoe vindt u het tot nu toe, Circus Muk? Want het is al een aantal avonden geweest. Vrijdag hadden we de eerste gehad en zaterdag de tweede. En toen zei ik zondagavond tegen mevrouw, eigenlijk moet ik nou vanavond weer. Maar ja, dat kan natuurlijk niet. Gewoon het plezier wat ik erin heb. Hoewel het misschien niet helemaal een vrolijk verhaaltje is, maar toch, ik heb het met veel plezier gebracht. Smeet. Als we nou door naar rechts kijken, ja, dan zie je links niks. Ook Rode Draad liep als een rode draad door Circus Muk. Met hun grappen en opmerkingen namen zij het publiek mee naar diverse mooie plekjes in Venraay. Een persiflage op het Roois Gidsengilde. Het Odapark, de Mert, het Anceniusplein. Ja, en ik ken dat nog allemaal van vroeger. Ja, van vroeger. Oké, want u komt hier vandaan.
Ja, van vroeger. Ik ben Dien. Ja. Ja, en ik weet alles. Ik ben eigenlijk heel goed op de hoogte. Maar ze verbetert mij. Pardon, mag ik je even wat vragen? Nou, eigenlijk niet. Doe eens niet zo kattig tegen mij. Is toch niet nodig? Hoe lang duurt dat hier? Nou, als ik niet telkens onderbroken werd, dan zien we zo klaar. Circus Muk is aanstaande vrijdag en zaterdag nog te zien in de Schouwburg. Met de tellen van zijn handjes en de stampen met zijn bier. Deze vaste loven steekt en klinkt nou iedereen. Sinds januari heeft de gemeente de zorgtaken van de overheid overgenomen. Om mensen uit de gemeente hier meer informatie over te geven, zijn meerdere bijeenkomsten georganiseerd. Vandaag een bijeenkomst hier in Brugske, in de kiosk. Waarom organiseren jullie dit soort bijeenkomsten? Nou, wij vinden het ontzettend belangrijk om onze inwoners die betrokken zijn bij zorg, participatie, jeugdhulp, om die mee te nemen in de veranderingen die er op ons en op zijzelf afkomen. En daarvoor hebben we specifiek deze bijeenkomsten georganiseerd, ook in overleg met de dorps- en de wijkraden. Wat zijn nu de belangrijkste vragen? Wat leeft er nu onder onze inwoners en waar zouden zij graag over geïnformeerd worden? En daar is eigenlijk ook het hoofdthema van de bijeenkomsten, de burgerinitiatieven. Of het nou als wijk of dorp of straat is. Op welke manier kun je daar nu zelf een initiatief ondernemen waarmee je een zogenaamde algemene voorziening in kunt vullen. En er zijn al een aantal bijeenkomsten geweest. Wat zijn nou belangrijke vragen die misschien wat vaker naar voren komen? Nou, een aantal vragen gaan over de specifieke eigen situatie. Nou, gelukkig hebben we ook een informatiemarkt eromheen, dus kunnen die ook gekanaliseerd worden naar of het dan de gezinscoach is, misschien moet je de WMO-consulent hebben, misschien het wijkteam, daar specifiek naartoe. We zeggen ook als er een vraag is over of jeugd of opvoeden of ondersteuning, dan kun je daar terecht. Of je kunt er in elk geval een afspraak maken om daar naartoe te komen. En een aantal andere vragen gaan wel heel specifiek of heel ruim over die burgerinitiatieven. Van we hebben geen accommodatie in ons dorp of in onze wijk, of die zit al vol. Kunnen we dan ook een andere accommodatie gebruiken? Dat mag toch niet, is dan vaak de gedachte. Natuurlijk zijn er nog heel veel problemen op te lossen. Dit is misschien nog niet zo lastig als bij pensioenen. Daar leert de ervaren mensen pas heel kort voordat ze met pensioen gaan zich daarmee bezig gaan houden. En hier zie je ook van vaak weten mensen die mantelzorger zijn, die weten wel dat ze het zijn, maar die zijn daar ingegroeid. Op welke manier ga je daar nou mee om? Moet ik daar dan naartoe? Heb ik daar dan een specifieke vraag over? Wij nodigen mensen ook uit om mee te praten, mee te denken. Op 3 februari hebben we een eerste transformatietafel, dus hoe gaan die veranderingen? Het thema daar is zelfredzaamheid. Hoe ver kunnen wij als gemeente gaan? En wat kun je verwachten van je medemens? Dat is vooral het centrale thema daar. En ik hoop ook dat de mensen nu ook naar jullie uitzending kijken. Ik ga ervan uit dat veel mensen dat doen. Om ook mee te horen van hoe belangrijk dat is om mee te denken, te horen hoe dat het gaat en op welke manier je daar zelf een rol in hebt of niet. De gemeente geeft door middel van een plan van aanpak uiting op de diverse bijeenkomsten. Nou, de Venraadse aanpak is eigenlijk, het stond op een van de dia's die hier gepresenteerd is normaliseren. Van wat mag je van de gemeente verwachten en wat kun je van je eigen netwerk verwachten. Heb je zelf een netwerk of kunnen wij je ondersteunen met het opstarten van zo'n netwerk? Wat je ziet is dat de overheid de laatste 5 jaar steeds meer taken uit handen heeft genomen bij mensen, is dat we zelfredzaamheid, eigen kracht niet gestimuleerd hebben. We proberen nu met deze veranderingen in de zorg, die eigen kracht, daar een cultuurverandering in te brengen. Dus echt een beroep te doen op de mensen die de zorg krijgen en het netwerk daarvan. Hoe kun je daar ook al een deel van wegnemen, zonder dat we nou zeggen, dan krijg je geen zorg meer. Voor waar indicaties nodig zijn, waar iemand ondanks zijn netwerk, ondanks zijn omgeving zorg nodig heeft, dan krijgt hij die ook gewoon.
Er staan veel veranderingen op stapel binnen de gemeente die nodig zijn om deze aanpak te realiseren. Als je niks verandert aan de manier van doen en je hebt minder geld, 25% of 40% minder budget, dan wordt het minder. Hè? Dan kunnen we uiteindelijk maar minder voorzieningen verstrekken. Ondanks dat er veel zorg is onder de mensen, wordt getracht met deze bijeenkomsten zoveel mogelijk zorgen te minimaliseren. Samenwerking is hiervoor nodig. Uiteindelijk doe je dan een beroep op de mensen zelf die zorg of voorziening hebben. En uiteindelijk worden die mensen daardoor ook sterker. Als je wat meer beroep wordt gedaan op je eigen kennis en kunde, of kennissen en kennis, dan kun je daar natuurlijk wel uiteindelijk ook sterker in worden. Maar het is wel echt een verandering, het is een cultuurverandering. Uiteindelijk denk ik dat we er als maatschappij, als Venraadse maatschappij en als Nederlandse maatschappij op vooruit gaan met die stappen. Maar we zullen wel door die verandering heen moeten. Voor informatie en met uw persoonlijke vragen kunt u altijd terecht bij de gemeente. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Met -1 graad gaat het vannacht licht vriezen. In deze uren is er sneeuw te verwachten. Overdag blijft het bewolkt en neemt de kans op meer sneeuw snel toe. Het wordt overdag zo'n 3 graden. Kijkt u uit, het kan erg glad worden. Een fijne avond en graag tot morgen.